Aan tafel Jan Atsen Nicolai. Goedemorgen. Nou, maar de microfoon even die op de jurk, Dirk. Ja? Ja? Ja, Goedemorgen. Ja, luid en duidelijk. Dat hoor ik mezelf ook. Ja, precies. Vandaar de koptelefoon, hè? Ja, precies. Ik snap hem. Ja. Biovergiftigd Samar. We hadden vaker hier aan tafel met een groep mensen die in Hurgerie... Ach, we zitten nou bij... Samar. En in Burgum zit dat ook een meidje. En dat is van mij wel een ierlien dat we daar horen had. Had er hier, had denk ik oordelien of een ier, krap een ierlien. Dat ik zo zijn. Komen we haast nog even op. Ik denk dat we, zouden we het ook praten, even in kwart mensen die onder een stingelijn hebben hier in de omgeving. Wat is nou precies de geschiedenis met de biovergister van Samar? Kan dat in kwart uitleggen? Nou, 1,5 jaar geleden heeft de gemeenteraad de verklaring van geen bedenken afgewezen. Dat was in december 2023. Eigenlijk zou dan de provincie de procedure stop moeten zetten. Dat is niet gebeurd, maar de provincie heeft de SONAC de gelegenheid gegeven om opnieuw de vergunning aan te passen, of opnieuw daar informatie over te geven, de vergunning aan te passen en dan opnieuw eventueel later weer een VVGB in dezelfde procedure aan te vragen. Wij als bewonersgroep hebben er bezwaar tegen gemaakt. Er is een ingebrekenstelling geweest in de rechtbank Noord. De ingebrekenstelling is toegekend aan de bewoners van Burgum. Dat betekent dat de provincie binnen 4 maanden vanaf juli een beslissing moet nemen. Dat zou voor 1 december dan zijn. Maar op het laatste moment, begin september, dat is een primeur voor hier, is de provincie alsnog in beroep gegaan tegen dit besluit van de rechtbank Noord. Dus die heeft een zogenaamde voorziening willen ze treffen bij de Raad van State. Ze zijn meteen naar de Raad van State gegaan om het besluit toch weer uit te stellen over de biovergister. Ja. Dus dat is de momentele stand van zaken. Ja, het gaat er dus om dat de SONAC, die wil een biovergister plaatsen, een heigen hierin, dat weer toen ik het verhaal, maar een hele heigen silo's. Ja, die afwijkt van de bestemmingsplan. Ja, precies. En als de laatste is, dan zou inderdaad een stuk van dat green, van de Iepenbier green, zeg maar, zo opofferd worden onder de uitbreiding van het bedrijf. Daar ben meestal in geweer komen. De gemeente die had erover praat, die had het dan langdurig over praat en die is uiteindelijk had ze gestemd. Zien dus die verklaring van geen bedenking. Maar de gemeente maar dat rond nog alle partijen in, hè? Ja, dat was uiteindelijk het was op het laatste moment spannend inderdaad. Uiteindelijk was het toch een vrij grote meerderheid, vond ik, die toch tegen die verklaring van geen bedenking heeft gestemd. Ja. Dus dat is op dat moment gebeurd. En dat is in feite is dan de procedure afgelopen. Maar goed, toch gaat maar hoorde dat toen in die stemming? Ja. Bij jou net zijn verklaring al. Houdt dat dan ook in dat de gemeente die daarmee zijn van wij willen onder geen enkele betingst daar een uitbreiding van dat bedrijf gaan? Nou, de verklaring van geen bedenkingen wordt afgewezen. Dat betekent dat dan de aanvraag moet stoppen. Op zich kan natuurlijk wel de SONAC een nieuwe aanvraag doen onder de nieuwe omgevingswet. En dan gaat ook weer de hele procedure in werking. En dan kan over een nieuw plan, aangepast plan, de gemeenteraad opnieuw een stemming doen over de verklaring van geen bedenkingen. Ja. Mits dat ook weer afwijkt van het bestemmingsplan. Hè? Want kijk, het punt is dat dus die uitbreidingen van SONAC afwijken van het bestemmingsplan. En daardoor moet de gemeenteraad is de baas over het bestemmingsplan. Dus die moet daarom ook die verklaring van geen bedenkingen afgeven als die uitbreiding door zou gaan. Dat is het probleem. Het wordt pas in 2029 wordt beoogd dat er dan een bestemmingsplan komt voor de hele omgeving. Maar wat nu een beetje lijkt te gebeuren is dat bij voorbaat de SONAC al uitbreidingen wordt gegund, terwijl pas in 2029 een bestemmingsplan wordt vastgesteld. En dat is natuurlijk oneerlijk. Want kijk, want andere mensen moeten wachten tot andere bedrijven, de omgeving moet wachten op het bestemmingsplan van 2029. Bij uitbreidingen, heb je ook hier wel eens een gesprek over gehad met Burgum 2040. Hè, die zaten ook te wachten op een bestemmingsplan. Terwijl SONAC nu mag gewoon kennelijk, als multinational, mag nu kennelijk gewoon bij voorbaat al uitbreidingen doen. Althans, dat vindt de provincie en de gemeente. Terwijl
nog helemaal geen regels zijn, nieuwe regels zijn rond de omgeving van het Witse-Margrietkanaal. Nee. Nou had ik een keer lezen of dat de Sonak bezig is met een lietsere versie van datzelfde idee. Wat is daarvan weer? Ja, dat blijkt tot nu toe niet. Kijk, ze hebben nu ook in dit voorjaar alweer een poging gedaan om een soort principebesluit te laten nemen door de Raad over de afwijking van het bestemmingsplan. En nu is ook weer sprake van dat het opnieuw in de Raad gaat komen. Dus ik neem aan dat dan nodig is. Dus er zal wel niet het ligt dan geen plan dat niet afwijkt van het bestemmingsplan. Nee. Maar wat er op in de Rier komt, wat komt er dan in de Rier? Dat onpaste plan? Dus maar legere silo's binnen de lijn van het bedrijf? Nee, er komt dan een wat aangepast plan zou dan komen. En mocht dat ooit gaan gebeuren, komt er wat aangepast plan komen. Dat zal ook afwijken van het bestemmingsplan. Dus in die zin zal de discussie hetzelfde blijven. Ja, dan krijgt dezelfde procedure. Dan moet de gemeente hoe noemt dat? Verklaring van geen bedenkingen. Verklaring van geen bedenkingen. Ja, in het nieuwe omgevingswet wordt dat een dwingend advies. Dus die verklaring van geen bedenkingen is eigenlijk al een beetje ouderwets. Want dat is nog van de oude wetgeving. Maar in een nieuwe wet heet dat dan dwingend advies. Dus als ze een nieuw plan gaan indienen, dan zul je ook weer, als afwijking van het bestemmingsplan, een dwingend advies moeten vragen van de gemeenteraad. Dus dat is eigenlijk de praktijk op hetzelfde neer. Maar die omgevingswet die is steeds uitsteld. De wet in het algemene zin? Of is dat, De nieuwe omgevingswet is in 1 januari 2024 ingegaan. Ja. Dus en de VVGB is in december 2023 afgewezen. Dus ze hadden op zich gewoon in januari 2024 opnieuw een aanvraag kunnen doen. En had je al een nieuwe omgevingswet gefingeerd. Dat is inmiddels nu bijna 2 jaar geleden. Dus ja, ik snap ook niet waarom ze dat niet gedaan hebben. En dan een vraagje, want afgerend ben natuurlijk al hier verhitte debatten wist. Het wordt nou zijn van, ik hoor het nou, het past net, het is buiten. Maar er wordt natuurlijk gekend mij, het is biogas. En daar kan Samar in ieder geval zijn voordeel mee doen. Ja, nou, er wordt inderdaad geschermd dat met een zogenaamde duurzaamheid, dat het dan duurzaam zou zijn. Nou, dat is niet zo. Vleesvergissing is niet duurzaam, heel simpel. Dus dat kun je overal opzoeken, dat kun je overal laten bevestigen. Het is ook al lang niet meer zo dat soort zaken gesubsidieerd worden. Dat is ook al een tijd geleden door de overheid zijn die subsidies al afgeschaft, zeg maar. Dus dat is gewoon niet zo. Nee, maar dat is vergist. Maar aan zich, het gas, of nou de oorsprong is natuurlijk dierlijk, maar afgezien biogas is natuurlijk altijd duurzamer dan gas uit de grond, of? Nee, dat hoeft niet zo te zijn. Nee, als biogas komt uit vleesvergisting, dan is het dan heeft dat niet zoveel te maken met duurzaamheid. Nee. Maar is dat de principiële discussie van dit debat? De principiële discussie gaat natuurlijk over de uitbreiding van Sonak. Kijk, als je Sonak uit laat breiden zonder dat je een bestemmingsplan aanpassing doet, dan betekent dat Sonak meer ruimte neemt. Kijk, Sonak was eerst een lokaal bedrijf, jaren geleden. Ja. Maar het is nu inmiddels een multinational. Amerikaans. Die is Amerikaans, die steeds meer ruimte neemt hier in deze omgeving. Ook qua milieubelasting, stikstofruimte, al die dingen meer. En daardoor kan de lokale gemeenschap zich. Kijk, de ruimte die geeft aan de een is niet meer voor de ander. Hè? Dus wij zijn allemaal, althans de gemeente is alle ontwikkelingen van plan hier in Burgum. Goed, als er bij voorbaat de multinational voortrekken in het geven van ruimte voor uitbreiding, ja, dan gaat de omgeving, de bewoners, de bedrijven, je kunt van alles bedenken, dat heeft invloed op de ruimte voor anderen. Ja, dus maar dat is natuurlijk ook, dat is natuurlijk ook altijd een ingewikkelde discussie, hè? Maar ook ruime werkgelegenheid. Nou, als je minder ruimte creëert voor andere bedrijven, dan vraag ik me af of die werkgelegenheid zoveel beter wordt als Sonak zich uitbreidt. Bovendien, Sonak is al lang geen lokaal bedrijf meer, wat uit de omgeving, zeg maar, de economie van de omgeving stimuleert. Nee, de winsten gaan naar Amerika toe. Ja, maar dat geldt ook voor heel veel vakantieparken tegenwoordig. Ja, dat zijn allemaal grote Amerikaanse beleggers. Een vakantiepark is geen industrie, geen risico-industrie. Nee. Hè? Dus wat gaat één over de centen? Hè? Ja. Even waarom van de centen, even naar het. Je maar de rechtszaak won, een aantal maanden liep je dat. Ja. Dat wie de rechtszaak waarin je als ik werkgroep zit ik maar even voor gemaakt. De omgang dat er een besluit naar werd zo. Ja.
dat is dat hij won. Dus de marktbesluit komen, dat komt er net. Ze zijn in beroep gang. Hoe gaat het nog verder? Waar eindigt dit verhaal? Wat ben dan nog de stappen? Nou ja, de FUMO, de provincie, probeert inderdaad een voorlopige voorziening te treffen. Nou, ik vind het heel raar. Sowieso denk ik dat ze dat niet redden, want ze kunnen gewoon een besluit nemen namelijk. Alleen hebben ze niet het besluit wat ze graag willen. Dus ik vraag me heel erg af wat de staat hiermee gaat doen. Welk besluit kunnen ze nemen? Gewoon een besluit van, bedoel het net. Nee, precies. Advies van de gemeente die leidt er. Dus ja, ze kunnen gewoon, de provincie is gewoon bevoegd om te besluiten, we stoppen deze procedure. En dan kan zo nauwkeurig de volgende dag een nieuwe procedure beginnen. Dus ik snap niet. De hamvraag is een beetje, waarom gebeurt dat niet? Ja. Waarom is niet gewoon in december al de procedure gestopt, als een nieuwe procedure kunnen starten en dan kun je gewoon verder. Ja, wat voor theorie haal je er zelf voor? Ja, dat is speculeren natuurlijk. Ja. Maar zouden er bepaalde belangen dan zijn, of afspraken, of wat gebeurt er? Waarom gebeurt dit niet? Dat vind ik dat ook een hele vreemde gang van zaken. Want dat is eigenlijk het meest eenvoudige. Waarschijnlijk was dan lang inmiddels weer een nieuwe verklaring gevraagd kunnen worden onder een nieuwe wet. Dat heet dan anders, maar goed, wel hetzelfde idee is dat inderdaad. Dus subsidies misschien, ik weet het niet. Of afspraken, ik weet het gewoon niet. Waar men de multinationals zo bevoordeelt en zoveel meer ruimte geeft dan andere bedrijven, dat is voor mij ook een raadsel. Ja. We hebben een wethouder die dit onder zich had. Dat is de wethouder van GreenLinks. Die heeft ruimtelijke ordening al zich. Dat is wel bijzonder. Ja, dat vind ik ook heel bijzonder. Ja, vind ik heel bijzonder, ja. Hoe steen je hem daarin? Nou, hoe bedoel je? Nou ja, maar contact met de wethouder nemen gewoon. En ik denk van de wethouder van GreenLinks, van de achtergrond, die is net echt voor dit bedrijf, deze uitbreiding mij gaat ondernemen. Nou, dat zou ik ook denken. We hadden ook gedacht dat toen wij deze zaak wonnen, zeg maar, dat wij bloemen zouden krijgen van de gemeente. Ja, net want wij voorkomen een uitbreiding van de multinational. En daardoor scheppen wij ruimte voor anderen, voor woningbouw. Ja. In de toekomst is het alleen maar goed voor de gemeente om die multinational een beetje compact te houden hier. Waar je een blom kan krijgen. Waar je een blom kan krijgen. En ik denk, en wel een reactie? Eigenlijk helemaal niks. Dus het is dodelijk stil. Ja. Het is heel erg stil, zowel bij de gemeente als de provincie. Ja. En wij moeten, in plaats van bloemen krijgen wij een hoger beroep. Waar wij weer kosten voor moeten maken. Ja. Waar wij weer naar Den Haag moeten en allerlei dingen meer. Ja, ik vind het heel vreemd. Daar verbaas ik me hooglijk over. Ja. Want wij komen gewoon op voor het algemeen belang. Wij proberen gewoon aan te tonen dat inderdaad het uitbreiding van Sonac niet groen zijn, niet duurzaam zijn. Dat het heel erg achter de schermen gebeurt. Dat er niet consequent aan de regels gehouden wordt. En het lijkt me heel erg in het belang van iedereen. In het belang van de gemeente. Dus ik snap niet waarom de gemeente en de provincie zich zo gedragen. Daar heb ik helemaal niks van. In december is dus weer een nieuw moment. Er komt nu komt het beroep, voorlopige voorziening. Ik weet niet precies wanneer dat gaat gebeuren. Want kijk, 1 december moeten ze formeel besluiten. Ja. Dat gaan ze niet halen. Dus daarom gaan ze die voorlopige voorziening ook instellen. Van dat die datum dus weer uitgesteld kan worden. Ja. Nou, dan komen er straks verkiezingen. Dus ik kan ze weer vrij gerust dat dit een item wordt in de... Dat ga ik wel vanuit. En ik hoop het eigenlijk ook een beetje. Dan kunnen mensen zich dat echt uitspreken over deze kwestie. Die inderdaad al tijden sleept. En die op een schimmige wijze verloopt wat mij betreft. Ja. We praten al dat we dan eens even op komen. Jan Adsen Nicolai, tien dank voor de uitleg no. Het is van mensen, ik denk wel vrij ingewikkeld. Maar we komen er staan gewoon wel bij. Ik denk het ook. Ik kom graag een keer waarom om het verder te lezen. Goed zo. Ja. Dank u wel. Dank u wel, ja. Graag gedaan.